Goedenavond. Je zakt voor je rijexamen. Of je hebt zelfs nog helemaal geen examen gedaan, maar je kunt toch je rijbewijs ophalen. Het gebeurt tientallen keren per jaar door fouten bij het CBR dat de examens afneemt. Dat blijkt uit onderzoek van onze researchredactie. Mensen die zo hun rijbewijs krijgen, mogen dus gewoon de weg op, terwijl ze daar nog helemaal niet klaar voor zijn. Dat het vaak gebeurt, weten we zeker. Maar mogelijk is het probleem nog veel groter. Een paar jaar geleden betekende het vrijwel zeker een doodvonnis. Maar voor twee groepen patiënten met kanker in de endeldarm zijn de overlevingskansen in 20 jaar tijd drastisch gestegen. Een behandeling waarbij patiënten tijdens de operatie worden bestraald blijkt bijzonder effectief. Zo'n 250 bands op vandaag en ze verwachten rond de 900.000 tot een miljoen bezoekers. En tot nu toe verloopt alles zonder problemen. Ja, en Britta, het is daar nog lang niet afgelopen, hè? Nee, zeker niet. Ze gaan hier en in de rest van het land nog zeker tot ongeveer middernacht door. Ja, we gaan naar het weer. Renier van den Berg. Ja, we kunnen met recht spreken van feestelijk weer vandaag. Met in het zuiden van het land op uitgebreide schaal temperaturen van 20, 21 graden. En ook vanavond is het nog overal droog en kan er nog genoten worden van de bevrijdingsfestivals verspreid in het land. Maar of het zo blijft en of er toch regen komt, straks de details. Oké, we horen het graag straks van je. Dankjewel, Renier. En dit was het RTL Nieuws van 7:30. Zoals u zag, voor het eerst vanuit onze nieuwe studio. En niet alleen de studio is vernieuwd, ook onze website en onze apps zijn opnieuw vormgegeven. Zodat u het RTL Nieuws nog beter kunt volgen. 24 uur per dag, waar u ook bent. De politie heeft de eerste barricade gesloten. En onze volgende uitzending hier op tv, 11:50, direct na RTL Late Night. Heel graag, tot dan en alvast een goede avond. Fijne avond. Weg sneeuw, de zon schijnt, het is 14 graden. Zulke grote verschillen zagen we vandaag in Europa. Dit was het beeld met zonnig weer in een vrij groot deel van Midden-Europa en een strook met bewolking aangeblazen en aangestuurd door een lage drukgebied dat langzaam maar zeker meer grip begint te krijgen op het weer. Aanvankelijk nog de aanvoer vanuit het zuiden, dat hebben we vandaag ook gemerkt met die hogere temperaturen. Maar de storing wordt doorgeduwd door de westelijke stroming erachter. En dat maakt dat het weer wel degelijk wisselvalliger gaat worden. Morgen al, maar vanavond en vannacht nog niet. Morgen in de ochtend het front, het officieel koufront dat passeert met bewolking en een spatje regen. Erachter de beurt aan een paar opklaringen, maar her en der ook nog wel een paar buien. En dan in een heel groot gebied in Zuid-Europa volop zonneschijn. En kijk eens naar die temperaturen in Spanje. Tot ruim 30 graden aan toe. Nederland, satellietbeelden nog een keer, maar dan iets duidelijker in beeld, iets dichterbij. Het beeld van 1 uur. Een prachtige foto. Zonnig in Europa. En dit zijn de besneeuwde toppen in de Alpen en zelfs de Pyreneeën kunnen we nog een klein beetje zien. En als we op deze satellietbeelden kijken,